Ik heb ook een horizon die ik dan iedere keer zo vergelijk met een verhaal. En daar had Paul het dus over. Dit is die man met die vreselijke lange, diepe horizon. Maar eigenlijk is dat spel van jou en jouw tekst gewoon een klein dingetje aan die oppervlakte. En die horizon, daar zit je dan tot nu toe in je leven mee, Jan Willem. En je bent nu eigenlijk zo oud dat je niet meer durft te zeggen hoe oud je eigenlijk bent. Maar dit is een lied gewoon. En ik dacht bij mezelf, doe het nou maar zoals een lied. Dus ik ga het proberen te zingen, want ik zing met de gitaar vaak. Maar ik doe het dan zonder de gitaar. Je wacht totdat je de woorden van je liefde weg zou blazen met een trompet. En als zij komt, voor eeuwig en altijd, echt naast je gaat staan. In de plaats van fragmenten van documentatie zijn in de bioscoopzaal. Zij gaan zitten met haar schouder naast je in de kleuren van een regenboog. Klinkt allemaal een beetje meer flamenco als ik het met gitaar doe. Dat is een hele goede ontdekking. Als je niet kan voordragen, doe het dan met een liedje. Bij aankomst, daar ben je dan. Die prullenmand die staat er klaar en kinderen en een broodjesbos. En die ingang die staat naar je op te kijken. Hi! En de geur van de verse dauw. Dat hoop je dat dat nooit zal ontbreken. Dankjewel. Het is even een nieuwe horizon die we hebben meegemaakt. De horizon nu is of de toiletten of de bar of misschien dat je buiten wil roken, maar het is pauze.